Heren, goedemiddag samen namens de senioren om Venlo. We zitten op een geweldige locatie hier in Blierik. Vandaag in het Groothoens met een geweldige middag. Leuk forse goosjes. Terwijl wij een jaar geleden hebben samen dus dat gesproken hebben. Maar was het dit jaar moeilijk om weer een leuk trio te krijgen? Nee, dat was niet moeilijk. Nee. Het was een spannende koers. Goed zo. Maar hoe kunnen we het? Ja. Dit was de laatste keer, hè? Ja, voor mij de laatste keer. Ik heb aangegeven inderdaad in het jubileumjaar van de Hoogtepen. Dus dit jaar gaan er volgens meer. Ik vroeg me af, is er een team ingevullen dan straks? Nou, dat zal niet zo'n probleem zijn. Voordat ik voorgespoord heb ik altijd van schoolversmakers gebouwd. Dat doe ik eigenlijk nog steeds, alleen dan stop ik mij een week voor de soirée. Dus dat kon ik zeker wel oppakken. En ik kon zeker al nog wat binnen de bocht. Wat weet ik nog niet. Dat kon ik nog wel bekijken, maar ze zien nog niets van me gaan. Goed zo. Bedankt in ieder geval voor de prettige jaren dat we hebben samen nu gewerkt namens de seniorenomroep. En dan staat hier voor mij het Prinsen trio van de Wortelen Pen. Ik zou zeggen, stel ik voor Prins. Ik ben Prins Arno, de eerste. Ik ben 51 jaar, woonachtig op de Poerkaplak, maar opgegroeid in de Nieuwbouwstraat. Daar heb ik, is mijn pap, die is vroeger prins geweest van buurtvereniging Ossenhoek, toen ik 5 jaar oud was. En door is eigenlijk de vastelovenskriebel kon beginnen. En dat bleef ik, ja, en ik ben ontzettend blij dat ik nu prins ben, dat ik nu de pap in de voetsporen ben gekomen. Geweldig. Ja. Adjudant. Ja, ik ben adjudant Rick. Adje 1, hè? Ja. Ik ben 48 jaar geleden geboren in het Annekamp, in de schaduw van de Knoepert. Toen ben ik ook opgegroeid. Inmiddels woon ik in Houtblierik samen met mijn vrouw en mijn 3 kinderen. Het is een huwelijk hier om samen met mijn schoonbroer, want als vrouwen, dat zijn zusjes van elkaar, om samen op de muziekplek deze vast te doen. Dank u wel. En onze laatste adjudant, of de tweede adjudant zullen we zeggen. Ik ben adjudant nummer 2, ik ben Maurice Hermans, 42 jaar, woonachtig in het centrum van Blierik. Ik ben ook geboren in het Annekamp, onder de rook van de Knoepert. De meeste mensen kennen misschien mijn vader, de oudere mensen van VVV. Mijn vader heeft vroeger 10 jaar, in de 70 jaar, 10 jaar lang in het eerste zelf VVV gespeeld als een verre mandekker voorstopper. Dankjewel. Nou heren, het is de bel voor de laatste ronde vooruitgaan. Donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, maandag, dinsdag. Misschien nog een geweldige aansluiting zondag. Wij wensen u namens de senioren nog een huwelijksjoene tijd. En dank u wel voor het Dankjewel. Vasteloven samen. Ja, zeker. Goedemiddag, het gezelschap. Voske Roodschis, de laagste driehoek, dus een trio in de midden. Prins Arno, adjudant de Rick en Maurice. Hartelijk welkom. Ceremoniemeester, de opperstalmeester en een aantal rolsleden. En ze zien nog heel op de tent doet, ondanks dat ze al 2,5 weken op de paard zien. En mogen ons misschien ontzettend blij en groeit dat ze vandaag heen zien. En ik kijk ook even naar de vorst. Voordat we daar het woordje geven aan de vorst, want voor ons is het een heel bijzonder jaar. Het laatste jaar als Voske Roodschis, de 8e, en ook voor de laatste zitting als Voske Roodschis.
En ik denk, het is er wel ingefloeid dat ook zo'n heel bijzonder moment is. En ik denk dat het ook tijd is om het woord te geven aan Voske Roosjes de Nakste. Dankjewel Gilbert voor die school introductie. Goedemiddag lief wortelen pinnen en wortelen bentjes. Wat zit hier in een geweldige zaal. Wat hebben we hier ruimte. Wat ziet er mooi van klein allemaal. Geweldig. Het jubileum zet hij in ons eigen wortelen koor. Voor ons allemaal. En dat kunt allemaal mogelijk gemaakt, onder andere door de mannen van het wordt niet gekker beren. Geef die maar eens een goede applaus. Het zijn de allemaal niet mogelijk. Wil je sporten zien, heel blij dat wij uitgenodigd zijn om de ganse zitting vanaf nu met op mij te maken. We zullen niet wegkomen, we blijven lekker bij ons. En Gilbert heeft eigenlijk al de heren voorgesteld. Die hier neven mij stond, moesten ze zien strolen en zien lachen. Dat doen ze al die 2,5 week. 2,5 week zien ze al aan het genieten van het feit dat ze de vasteloven u gevuurd worden. Maar ook aan het genieten van al die schone momenten die zich beleven bij de mensen thuis. Bij grote evenementen van de wortelpen, maar ook de wat kleinere evenementen, net zoals vanmiddag. Het is echt genieten om samen met ook de vasteloven te vieren. Dan krijgen wij, en zeker, een hele hoop energie van. En dan is het niet de pot te krijgen. En we zien dan die heren. In het midden, in de grootste moeilijkheid, want het is ook nog een speciale moeilijkheid. De wortelpil bestaat 7 keer 11 jaar. 77 jaar wortelpil en lieren. Dat hebben ze ook keurig op de mantel stond. Dat is aan de linkerkant. Dan zien ze de zevens het beste. Jubileummoeilijkheid van dit jaar, Prins Arno de Eerste. En neven hem, aan zijn rechterkant, maar voor ook allemaal aan zijn linkerkant, een kameraad van onze moeilijkheid. Al 33 jaar lang, 33 jaar geleden namelijk, gingen ze samen vrieën in Brede. We zien er meer hoe het hadden, natuurlijk. En niet zomaar 2 meters, maar nog eens zusjes van hem. En dan wordt er dus altijd met het fietsje van Blierik naar Brede fietsen. En dan natuurlijk met zomers naar het truc, was er door die bus, donkere bus. Fietsen dus altijd samen, wordt veel geproot. Door is die vriendschap ontstaan. Die meisjes trouwens zien er ook nog steeds meegebleven. Toen vriendinnetjes. Nu zien het er vrouwtjes geworden. Dus het zijn niet alleen kamerui van hem, maar ook nog eens schoenbroers van hem. Oftewel, onze adjudant nummer 1. Rick! En dan wordt er een andere adjudant. Tellen we nog, bij die 33 jaar, tellen we nog even 11 jaar geleden. 44 jaar geleden ging deze adjudant voetballen bij de leukste voetbalclub van Blierik. SVB. De wit-zwarte club. En dat ging voetballen, ja, dat zoekt eigenlijk al in zijn genen, dat was eigenlijk al veel bestemd op het moment dat hij op de wereld kwam. Want zijn pap, en dat weten de meeste mensen denk ik wel, is de enigste wortelenpil die ooit een goal heeft gemaakt tegen het grote FC Barcelona, waar toen nog Cruyff en Neeskens in speelden. Want dat was Jacques Hermans. Die heeft die enige goal gemaakt, toen voor VVV. Dus we begonnen bij SVB en toen begon onze moeilijkheid op te voetballen. Dus vanaf als kleine blaag groeide ze op bij SVB. Die club zijn ze tot op hele trouw gebleven. Die voetbalschool hebben ze aan de wilgen gehangen, maar ze zijn op bestuurlijk vlak nog heel erg actief, namelijk als secretaris en als voorzitter van de jeugdafdeling. Door even deze adjudant vaste lovensbloed door zijn oor te struimen. Al 26 jaar lid van de wortelpil, 11 jaar lid van de Rood van de 11, tientallen jaren dat we al mee in het opdracht en de laatste jaren met
Utopia. Je kent ze wel, die mannen met die mooie blauw, witte, gele pakken. En dan hebben we natuurlijk over adjudant nummer 2, Maurice. En ik geef natuurlijk ook heel hier even de microfoon over onze moeilijkheid, Prins Arno de Eerste. Ja, bedankt voor het grootjes. Moeilijk gesproken weer. Wat kan dit man woord, hè? Ja, maar dat doet al jaren heel erg goed. En ik vind ook dat het een goed compliment weer is en een goed applaus. Toen ik ruim 2,5 week geleden uitkwam op het soirée, vertelde ik in mijn woordje dat mijn pap, toen ik 5 jaar oud was, prins was geworden en buurtvereniging Ossenhoek. Dat is heel veel achteraan op de Nieuwborgstraat. En de Wilgenstraat en de Nieuwkampstraat, dat huren allemaal bij Ossenhoek. En pap speelde ook bij Heer en Truc, bij de Joekskapel. En zo wordt hij vastgelopen en mee overgedragen. We trokken samen door de optochten blier ik mee door de straten. We gingen rozen en de Muspelijn. En later nog kregen we nog een lekker frietje te eten bij de frietkom van Joost. En waar ik toen dacht dat er eigenlijk allemaal de gezellige middag ten einde kwam, besloten papa en mama en nog wat andere mensen uit de buurt en nog heel even te gaan kijken bij Café de Witte. En dat werd denk ik ook wel, als je hier even gaat kijken bij Café de Witte, dan duurde dat het hier later. En toen waren het bij ons ook. En voor een hoeschool kregen we nog een keer lekker van de zelfgemaakte friet van Hartje op de Pepijnstraat. En dan gingen we buigen voldoen op bed. En zo zoekte ik vastelovend te woord en daar begon het allemaal mee. En vanaf dat moment begon ik te druimen. Dat wil ik ook wel een keer, prins weer. En nu, 46 jaar later, is het dan zoiets. En stond ik hier met mijn beste kamerui, Rick en met Maurice. En we hebben de afgelopen weken al heel veel mooie momenten meegemaakt. Van hier de grote zittingen tot hier de kleine intieme momenten die mensen doen. Als ze dan toch ook de glimlach op het gezicht in stoten. En door gaan we met vastlopen. Dat we samen plezier maken. Samen Joes en Jan, samen de liedjes kunnen zingen van de vastelopen. En daar wil ik ook veel bedanken allemaal. Want geen ziet degene die vastelovend aan de os hebben overgedragen. En het is nu zaken aan ons, en die we over te dragen aan ons kinderen, zodat die het ook weer aan uw kinderen door kunnen geven. En zo blijft hij vastelovend en blijf altijd bestaan. Ja, dat is hetgeen wat ik tegen ook wil vertellen. We hebben ook een prachtig motto. En dat gaat als volgt. Al 77 jaar, stupke op, stupke af. Jong en oud die samen vieren, dat is pas gaaf. Bis de 7, 11 of 7 keer 11, dat is os en met even. Want ons motto is, wij vieren het leven. Vastelovend samen. Dankjewel, Hoeigheid, voor die schoolbeurt. En dan kijk ik even naar de organisatie. Maar volgens mij moeten we nog de prins en de prinses wat ik hem daar. Dan weer weer teruggevraagd. Hey, ja, daar kunnen we hier gaan zitten dan? Ja, nou, prima. Prima. Dan kunnen we als op snippeleurtje binnenkomt, dan moest ze niet goed gebriefd en dan. Maar goed, we hebben allemaal opgelost. Lief voor de binnenwaterpilletjes, ik wens ik allemaal een lieve goede middag. Je zult mee met een trucje met de microfoon in de hand. En ik wens ook sowieso allemaal een lieve goede vastelovend samen en tot dadelijk.
in het land. Ja, improviseren weer ook in de vastgelopen. Want inderdaad, ze kwamen wel later binnen met een begrip, want ze hebben een vol programma, het kan altijd goed lopen. Maar die hebben allemaal een mooie medaille gekregen, maar deze heren, die hebben natuurlijk wel een mooie medaille, maar niet deze mooie medaille. Dus die kregen ze dan goed gereikt van de president, voorzitter, nou ja, leider van onze club. Willem, kom even naar voren en geef hier de medaille ophangen aan deze heren. En ik hoorde de prins vrolijk even een frietje door. Gewet dat je al een pint van eten krijgt, dus als je honger krijgt door dat getrold van de prins, straks krijg je lekker eten van los. Om of 4, 12 uur. Nu ging het gezelschap voor de aan deze voorval plaatsnemen. En dan zien we zo dadelijk terug bij het officiële gedeelte, het aftreden van de prins en prinses, maar ook uitroepen van de lier. Prins, prinses, prinses. We werden het tegenwoordig, dat zien we straks. Ik heb net heel veel mensen verwelkomd, maar één man neemt. En er zit altijd een liedje op de achtergrond. Dit maakt wel hele mooie foto's die je dan weer terug kunt kijken op de social media en andere kanalen. En ik wil hier een goed applaus voor John Smit, die al jarenlang foto's maakt voor de Wortelenpen. Dus ik geef ook heel zien aan het woord van Vos Karonsjes, de achtste. Dankjewel, presentator Gilbert. Ja, prins en prinsessie, dat is heel erg eindig. Dat is maximaal voor een jaar. Soms iets korter, soms net een paar weken langer. De huidige prins en prinses die hebben geluk gehad. Die hebben 3 weken langer kunnen regeren dan een andere prins of prinses. Want we hebben een hierna vastgelopen. Maar die wortelenpintjes, de tijd van klatergold en parelwien is voorbij. Kijk eens. Prinses Els. Ja. Nu nog prinses Els. Ja, niet. Nu ook prins Krijn, misschien hier op de stoel neer zitten. Met dat. Laten we maar. Dat is ook niet voor het voetje. Nog eindelijk hier zitten ze hier in een vol ornaat die dat zo fijn heeft. Ja, de stoel staat door. Ja, de regeerperiode is voorbij. De lier die stond al eens te trappelen. Die willen het hier van het euvel nemen. In het tolle riek. En in de ruisdorp. Ga maar eens zitten, prins Krijn. Nou, nog één keer een foto als prins Krijn, en prinses Els. Maar, wie gezegd, prins en prinses, dus een vastgelovensprins en een vastgelovensprinses, wisten nog één woord. Ik wil ook allemaal vragen in heel zachtjes te zingen, straks is het weer als best. Het duurt even. Ja? Straks is het weer als best. Ja, en als eerste komen we bij de prins die hier
mooie veren van een hoed uitpakken. Heer mag klonken met andermans veren. Ja, die veren kosten nogal van heel ver zee. Nee, dat komt toch wel, het schiet van die veren. Maar de veren komt van de muts aan. Oh, de muts blijft even op, maar de veren is een weg. Oh. Ja, dat heb ik gezegd. En kijk, de prins die heeft al een scepter in de hand, net wie ik. En de scepter, dat is een teken van macht. De macht die prins Ado heeft over het wortelenbinnenrijk, had prins Krijn van het Tollerrijk. Maar ook de scepter, die gaat weg. Gaan we de scepter maar eens af. Oh, langzaam. Weer gemoerde, Blierikse wortelen. Maar ze hebben ook met allebei iets heel moois op de bluts. De prins een mooie prinsenmuts en de prinses een heel mooie krul. Maar ook dat heeft er afgenomen. Dus pak de muts en het krultje, pak dat het krultje maar bij prinses Els. Oh. Dan zie je het wel bijna normale wortelen pinnen en wortelen pinnetjes. Maar één ding onderscheidt we nog voor ons allemaal. En dat is die mooie mantel. Kijk maar hier door, een mooie blauwe mantel. En hier ook. En ook die gaat af. Dus nemen ze de mantels maar af. Ja, en dan zit hier gewoon Els uw Blierik. En Krijn uw Blierik. Jelle prinses hier. Maar een moeilijk mens de vaste loven met ons gaat vieren. Dankjewel voor ook reageerperiode. We hebben het fantastisch gedaan. Maar wie gezegd, dit is vergankelijk. En de lier die stond alweer te trappelen. En ik wil het ook verzoeken om broeder terug te gaan zitten in de zaal. En dan gaan we eens kijken wie dit niet een prins en prinses wordt. En ik kan nog nogal verklappen, we gaan 2 prinsen en 2 prinsessen uitvoeren. Ja. Want we hebben een nierprins en een nierprinses van het Tollerstroom, dus de Tollerrijk. En we hebben een nierprinses en een nierprins van de Ruistroom. En misschien heb je het wel op televisie gezien. 2,5 weken geleden hier op het soirée. Als er dan een nierprins uitrust, dan heeft ze wat hens. Zodat hier allemaal kunt gooien, weer kijkt het weer. En nou, ik kon het ook heel scheren. Ik loop nog geen namen los. En dan beginnen we bij de prinses en de prins van het Tollerrijk. En dan beginnen we natuurlijk bij de dame bij ook nieuwe prinses. Let op. Gravin van Rotterdam tot Blierikse Tollerrijk. Beschermvrouwen van kinderkleinkinderen en achterkleinkinderen. Markiezin van Rubbingcup tot Koopclub. Barones Laswel een wit wietje. En ja, nu geef ik het misschien weg. Goed hertogin van de Diamond Painters. Dat was de prinses. We gaan een nieuwe prins. Gruinopzichter van het Tollerrijk. Graaf, pak die kans in de danszaal. Daarom blief lachen in het leven. Grootmeester van heftruck tot buizenfabriek. Dan moet je het alleen weten. Geef toch een einde weg.
Maar kies van Kirchrooi tot Blierenstolle. Dat was de prinses en de prins Tolle. We gaan nu door de huis. En dan en de prinses en de prins. We beginnen bij de prinses. Barones van de Windbuil uit Heerlen. Als de telg uit een gezin van 4 kinderen. De gravin van de Boetelandse taal. Weldoenster van de Poolse medemens. Groothertogin van Oostenrijk, Wies, Amerika. Voor de prins. Graaf van lekkere, vers gebakte broodjes. Lolbox, eerste klas. Grootste moppetapper van Bliering en omstreken. En nu wil ik hem helemaal weggeven. Liefspreuk, Jezus mine Mozes. Ga je eens kijken wat Mozes. En dan hebben we natuurlijk Euvel. De prinses en de prins, de Tollerie. Prinses Wil de eerste met prins Hugo de eerste. En van de Ruisdorp, prinses Corrie de eerste en prins Jo de eerste. Geen applaus. En we komen van 8 uur. Kom eens in. Precies, halleluja, door zien ze, ook prinsen en prinsessen. Hier is een hele goede applaus. Goed en leeg, het einde leeg. Zo gaat het. Maar lief wordt de binnen en wat bekend is, we hebben ze wel uitgeroepen tot prins en prinses. Maar zo zien ze het nog niet goed, want alles wat we die van vorig jaar afgenomen hebben, dat gaan we ook nog geven. En dan beginnen we met de mantel. Ja, we beginnen met de mantel. Want de mantel, die hebben ze nodig. Het is dan wel fijn weer nog goed, hè. Maar soms is het straks koud. Ja, precies. En dan hebben ze toch een hele mooie mantel nodig. En er komen de vele mantels, die komen van laan. Ja. Ja, kom maar met de mantels. Kijk eens toch, dat ze mooie mantels krijgen. Vind je dat ook goed zo? Goed zo. Bij de dames beginnen natuurlijk. Ja, dan aan deze kant. Hier de prinses en de prins. Ja. Mantel zo. Met de sokken in. Die met de sokken in. Met de sokken in. Al zeker, dat is wel gegarandeerd met deze moeilijkheid. Die kunnen er op een keuze plaatsen. De verlost is één iets goed.
Tot gisteren. Ja. Hier is toch. Nu voor de stoel hier. Kijk, ik heb een mantel voor de prins. Beginnen met een liedje al op de liefde. Dat zou ook nog missen. En kijk maar eens voor de prins van Vlier. Die heeft een heel mooie ketting. Een prinsenkruis. Maar ook deze prinsen en prinsessen kregen hele mooie kettingen om. Met weer namen op en een jocht op. Dat iedereen ook kan zien. Dit is de prins, dit is de prinses, Ude Tolleriek en Ude Riek van de Ruisdorp. Chef, zeg maar hoe een vos. Nee, je hebt niks verkeerds gezegd. Kom met de kettingen naar voren toe. Want ook die komen ook omhangen. Dat zien we dus kettingen. Ja, kijk eens wat een mooie ketting. En dat zijn allemaal onder eigen naam op, dus we moeten even kijken dat ze op het goede nekstje gaan hangen weer. Hè? En dan wisten we nog een paar dingen. De steken en voor de prinsessen het mooie kreuntje. Dus komen we met de kreuntjes en met de steken. Ja. Dadelijk gegeven we met de microfoon. Ja, het kreuntje gaat op. De steken gaan op. Kijk eens nou, mooie steken hebben ze. Mooi blauw wit. Ja, als je niet navelt, dan... Nee. Ja, ik haal het niet. Nou. Bijna zien we. Ja, de veren. De veren van de prins. Mooie veerveren. En dan is er nog één ding en dat is de scepter. Het symbool, het machtssymbool. Maar dan kunnen ze ook mooi de vaste rolverstoel bij aangeven. En voor de dames een busje bloemen. Ja, kom maar. Goed, passen ze erin te veren. Kijk eens naar de scepter. Inderdaad. De mutsen zien nog zo niet, dan passen de veren in. Oh, dat is wel een scepter. Wat ga je toren er naartoe? Ja, dat is ook een kiek. Ja, dan zien we ook de veren kiekers. En hier stonden ze dan helemaal aangetrokken als echte prinsen en prinsessen. Prinses Wil de Eerste, prins Hugo de Eerste, prinses Corrie de Eerste en prins Jo de Eerste.
wat de Pinkes. Deze twee prinsessen en prinsen hebben ook een motto. En dat wil ik toch nog even aan het vuur lezen. Ook het Tollerijk en in de Ruisdom steken dit jaar weer op de kop. Wie zorgen ervoor dat ook dit jaar de vasteloven niet stopt? Veel nog een plezier wordt op deze dag verwacht. En daarbij huurt natuurlijk bij iedereen een vrije lach. Want misschien is ons niet meer zoveel tijd gegeven, maar wij het één ding, wij vieren het leven. Vasteloven samen! Volgens mij wil de prins ook even speechen. Krijg je de microfoon en dan laat er niks te zeggen. Voor is onze presentator Gilbert. Ik ben eens een keer hoor. Hoe is ze? Wat ik heb gedaan. Andere kant. Want de plichtplegingen die zien gedaan. Ja, weer een nieuwe prins, zelfs twee, en prinsessen, twee straks. Dus de vasteloven, die kan niet meer gebakken. Ja, dat moet ik even. Oh, ja, dat doe ik. Ceremoniemeester, wil ik ook nog even vragen aan mij. Ja, officieel. Ja, we zien dat je de muts aan het maken. Het is wat we gaan vieren. Ja, ze moeten er wel netjes opstellen. Dat is wel makkelijk. Maar volgens mij heb je goede prinsen en prinsessen. Vooral aan de linkerkant, de kin niet kapot. Klein, hè? Ja, kijk. Kijk. Ja. Dan zoeken we gaan niet aan. Nou, ceremoniemeester. Nu we hier toch zo'n feit samen staan, wil ik ook verzoeken een 3-dubbele viva. Natuurlijk doen we dat hier weer Vosroosjes, de 8e. En ten eerste op die heren van het Opnieuw Kijk alweer een geweldig goed van elkaar gebruikt hebben met alle vrijwilligers mee. Ten tweede op nog twee prinsen. En ten derde op nog twee mooie prinsessen. Festivante, dan gaan we weer 1, 2, 3. Dankjewel ceremoniemeester, dankjewel Festivante voor deze 3-dubbele Plierikse vierklap. En dan geef ik hier de microfoon weer terug aan de presentator van vandaag, Gilbert Erik. Dankjewel Voske Bootjes. Dank dat jij hebt meegewerkt aan het onthullen en bekendmaken van onze twee prinselijke duo's. Ik wil verzoeken aan iedereen om weer plaats te nemen in de zaal. Want de volgende artiest deed zich nog aan. Maar je kijkt even naar zo'n talenten. De hele heeft een paar minuten nodig om zich te prepareren. Dus als je nog 1 of 2 nummers wilt spelen. Dames en heren, Festina Lente.
heren, nemen we stond. We hebben een druk programma te gaan. Dus ik wil nou afscheid nemen. Maar ik geef het woord aan de ceremoniemeester. Dankjewel, spreekstalmeester Gilbert. Dan zou ik nu even vroeg willen vragen of het trio even door de prinsen en prinsessen zelf gaan en door de hoesorde kunnen we hangen. Wilt je dat even van doen alsjeblieft? Dan weer alle prinsen en prinsessen opgenomen in de hoesorde van ons trio. Dan hebben we alle hoogheden, de hoesorde ontvangen van ons trio. En als ons trio direct weer voor festivalen te stijgen, dan wil ik de heren van het mond niet gek alweer vragen om naar ons trio toe te komen. En ook ze zullen dan opgenomen worden.
door onze roer krijgt. En misschien kunnen we misschien helpen gewoon een kleine spelen. Heel mooi. Dankjewel. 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 Hier voor mij statueren. Samen met plezier. Genomen samen met plezier deze middag georganiseerd. Ik hoop dat je het leuk hebt gehad. Heb je het leuk gehad? En dit is gewoon weer. Deze heren worden nog de volgende aansproken. Hartelijk dank voor de komst. De zingers van de Tweede komende dagen nog, maar zeker komende zondag in de Landtocht. Veel plezier nog en fijn woord. Dankjewel.